Ja, best wel eigenlijk. Maar is het echt een soort van uitlaten? Ja, eigenlijk wel. Of ja, gewoon leuk, gezellig wandelen samen met hem. Nou, ik zei net tegen de... Kunnen we oefenen voor de avondklok, hè? Ja! ik was net aan het zeggen tegen de jongens van mag dit s'avonds na 9 uur ook? Ja, weet ik niet. Het is geen hond. Officieel. Nee. Toch? Ja, tenminste. Maar volgens mij amuseert hij zich wel. Of Ja, hij vindt het geweldig. Of is zij. het een hij Het is of een, een nee, zij? het is een zij een eigenlijk. zij. Ja. Hoe heet ze? Roos. Hallo Roos. Het is een beetje het paard van Pippi Langkous, hè? Ja, dat zeggen wel meer mensen. Of Sinterklaas. Dat zijn meestal de Sinterklaas. twee bekende paarden die mensen kennen. Ja, maar dat is Amerigo, En hè? ze is wit, dus die link wordt snel gelegd. Maar Pippi Langkous zal ook wel vaker voorbij komen. Hoe noem je dit? Is dit een schimmel? Ja, dat is een schimmel. Zo, Wat best is een- dat, Roos? Ja, dat is best een nieuwsgierige Ja, schimmel. dan is gras toch leuk. Maar ja, gras is leuker, ja. Dat is Hey, maar, altijd graswind. Je was onderweg naar... Naar huis eigenlijk. En waar is dat? Ja, hier verderop in de straat woont ze. Maar waar laat je Roos dan? Of hebben jullie een stal? Nee, dat is een stal, ja. Ja, het is een Oké. beetje verstopt, maar... Maar je zegt, ik ben Brabants. Ja, Hoe kom je dan hier terecht? voor mijn studie ooit. Nee, eigenlijk ooit voor de paarden trouwens eerst. Maar dat is wel echt al 15 jaar geleden of zo hoor. Of misschien wel langer inmiddels. 2004 of zo ben ik hier. Voor de paarden? Ja, eigenlijk voor de paarden. En toen ben ik gaan studeren in Maastricht. En toen ben ik hier blijven hangen eigenlijk. Maar vertel eens, je kwam hier voor de paarden naartoe. Ja, Om met paarden te gaan werken? ja, eigenlijk wel. Ik help ook wel eens mensen met paarden met problemen en zo. Dus ik voed eigenlijk paarden op, een beetje als mijn ding. En kijken, problemen oplossen en zo, als er dingen zijn in de omgang. En om dat te leren ben ik hier eigenlijk toen terechtgekomen. In 2004 geloof ik. Iemand in Mamelis, daar bij Veilen in de buurt. Ja. Zeg maar. Die gaf daar les in en dan ging ik mee, met zijn paarden leerde ik dat. En hij ging lesgeven, dus dan ging ik met hem mee naar zijn lessen. En zodoende heb ik een beetje geleerd eigenlijk. En doe ik dat nou zo een beetje voor de hobby / werk af en toe erbij. Ja. Want wat ben je uiteindelijk gaan studeren in Maastricht? Docent muziek. Dus ik ben eigenlijk muziekjuf. Dus normaal geef ik nu les op de basisschool, maar ja, die zijn dicht. Dus vandaar dat ik hier wandel met mijn pony. Oh, dus je hebt heel veel vrije tijd nu. Ja, nu wel ja. Maar en waar geef je les? Kerkrade en Brunsum. Een middelbare school? Nee, basisonderwijs. Basis? Ja, basisonderwijs. Ja, nee, als middelbare school dan had ik volgens mij online nog wel lessen. Maar ja, aan de basisschool muziekles geven nee. online dat wordt een beetje moeilijk. Dus we maken wel elke week materiaal voor de kinderen voor thuis. Maar ja, Oh, wat maak je dan? Vertel eens. een boekje met opdrachten. Voor de ja, als ze dat leuk vinden om nog wat met muziek bezig te zijn, kunnen ze dat doen. Wat staat er in dat boekje dan? Ja, dat wisselt eigenlijk per keer. We zijn met een team, dus iedereen maakt een paar opdrachten. En dan hebben ze een liedje met een luisteropdracht erbij, of een dansje dat ze mee moeten doen, of dat ze in moeten studeren. Zo dat soort dingen. Oké. Wisselt natuurlijk een beetje per leeftijd. En wat is jouw voornaam? Mirte. Mirte. Juf Mirte. Ja, juf Mirte ben Juf ik. Mirte? Ja. Of soms juf muziek als ze mijn naam niet meer weet. Juf muziek. Ja. Krijg je leuke feedback van de kindjes op Nou, die opdrachten? Volgens mij hebben ze het echt best wel druk met al hun huiswerk. Dus en de leerkrachten die sturen het door, maar die hebben natuurlijk ook hartstikke druk met al die online lessen. Dus ja, eigenlijk heb ik gewoon een beetje geluk. Maar we horen wel af en toe wat. Soms krijgen we ook wel een filmpje van kinderen die dan thuis wat gedaan hebben. Maar meestal horen we er niet zo heel veel over. Maar we hebben wel wat reacties gekregen. Oké, nou dat Ja. doet je deugd, denk ik. Ja, ik weet wel dat de overkoepelende onderwijsorganisatie, die is er wel heel blij mee in elk geval. Wat voor instrument speel je zelf? Gitaar. Ja, meerdere denk ik, hè? Ja, meerdere, maar gitaar eigenlijk is mijn hoofdinstrument. Schrijf je ook liedjes? Nee, maar mijn vriend wel. Oké. Oh, hij schrijft ze, jij speelt ze? Nee, hij schrijft ze en hij speelt ze en zingt ze. Oké. Maar doe jij wel eens dan tweede gitaar of zo? Of, Nee, hij heeft zijn eigen band, daar vermaakt hij zich mee. Oké. Hij is veel beter dan ik. En jouw vriend is een Limburger? Nou, die is wel in Maastricht geboren en Oké. getogen. Oké. En Ja. jullie wonen hier nu in het dorp? Ja, we wonen hier in het dorp. Hij heeft ook de band Elliewood.
Ze hebben ook toen in de coronatijd in september hadden ze hier in Randstad in het weiland hebben ze zo'n concert gegeven voor een beperkt aantal bezoekers. Omdat ze natuurlijk, mocht in de buitenlucht met die corona en zo, mochten ze natuurlijk binnen niks doen. Dus hebben ze buiten in het weiland, dat was echt heel cool. Dat is echt zo'n setting met die band en dan het publiek allemaal op de heuvel. Dat was echt wel heel top. Dus, Ken jij het? Jo, Ellie Wood. Ja? Wat is het voor muziek? Een beetje alternatieve pop, vooral, denk ik. Maar wel lekker om naar te luisteren? Ja, ze hebben ook alles is geregistreerd, dus dat zijn ze nou aan het editen. En volgens mij gaat L1 het zelfs uitzenden. Nee! een stuk ervan althans. Echt waar? Ja. Oh, dat ga ik meteen navragen dan. Ja, moet je doen. en wanneer ze dat gaan doen. Even terug naar de paardjes, want jij zegt, ik voed paarden op. Ja, eigenlijk mensen. Want de paarden zijn meestal niet het probleem. Maar, de mensen zijn ook niet het probleem, maar ik leer ze dan gewoon wat handigheidjes hoe ze met dingen om kunnen gaan. En dan verbetert eigenlijk de communicatie en zo. Tips en tricks. Ja, een beetje dat eigenlijk. Nou ja, wij zijn een keer voor dit programma, we hebben een keer iemand gehad die deed readings met paarden. Ja, een beetje zo, hoe noem je dat? Wat alternatiever, zeg maar. Hè? Wat alternatiever. Want volgens die mevrouw vertelde het paard haar dan weer dingen over die persoon. Ja, dat doe ik dan weer niet. Maar ik kijk wel gewoon naar wat het gedrag van het paard is. En hoe ik de mens eigenlijk dingen kan leren om daar makkelijker mee om te gaan. Of dat het, Noem eens wat. Ik heb bijvoorbeeld een meisje in de buurt van Maastricht. Die had een paard, die durfde ze niet uit de wei te halen, want hij schopte en hij steigerde. En ze was ook een paar keer geraakt. Dus ja, het is logisch dat je daar best wel angstig van wordt. Tenminste, als je een paar keer een paardenhoef tegen je hoofd hebt gekregen, ik zou er niet heel blij van worden. En dus daar ben ik dan mee aan de slag gegaan om te kijken van, ten eerste, wat is nou het probleem? Waarom doet het paard het eigenlijk? Hè? Want dat kan natuurlijk meerdere oorzaken hebben. En soms is het gewoon een stukje dat ze niet echt geleerd hebben dat het niet de bedoeling is dat je met mensen voorzichtig bent. Want paarden tegen elkaar kunnen best wel lomp zijn. Ja. En mensen kunnen dat natuurlijk niet echt hebben. Dus soms moet je ze leren van met een mens moet je nou eenmaal gewoon wat voorzichtiger zijn. Want we zijn wat zwakker, zullen we maar zeggen. Mm-hmm. En dan corrigeer ik dat gedrag soms een beetje. Als in dat ik een paard uitleg van dat het niet de bedoeling is dat hij op die manier met de mens omgaat en dat hij wel open blijft staan voor onze hulpen of wat we aanbieden. En anderzijds leer ik de mens van hoe blijf ik nou in zo'n situatie rustig en kalm, want die energie die je uitstraalt heeft gewoon echt heel veel invloed eigenlijk op hoe je paard reageert. Dus als jij al gestrest raakt, dan gaat je paard daar vaak in mee en als jij heel rustig en kalm kan blijven, dan gaat je paard daar ook in mee. Dus op het moment dat ik die mens kan leren van ik blijf gewoon rustig en ik blijf duidelijk mijn grenzen aangeven, maar ook duidelijk eigenlijk het paard een kader bieden waarin hij zich kan bewegen, kom je eigenlijk op die manier tot de oplossing. Ja, want ze zijn enorm gevoelig voor hoe zou ik dat zeggen, de staat waarin het mens is. Hè? Ja, en dat komt eigenlijk omdat paarden kuddedieren zijn en die kudde is een veiligheid. En zolang die kudde in harmonie is met elkaar, dus als er geen conflicten zijn en zo, hebben ze gewoon het veiligst. En daardoor zijn ze echt heel gevoelig van hoe is de energie van een ander dier, eigenlijk een ander paard. Maar ook hoe is onze energie, daar zijn ze heel gevoelig voor. Daar hebben ze een soort antennetjes voor volgens mij. Ja. Ben jij je daar altijd van bewust als je samen bent met haar? Dat je bepaalde dingen niet moet doen? Goh, dat is wel een goede vraag. Want ik heb dit paard natuurlijk zelf opgevoed. Ja. Dus ik ken haar echt heel goed. En ik ken haar eigenlijk ook wel door en door. Dus ik blijf wel altijd open voor wat ze doet. Maar bij haar hoef ik niet heel veel meer te regelen. Omdat ze al weet van oké, dit zijn een beetje de regels. En ze vertrouwt eigenlijk op mijn leiding. En ik vind het belangrijk omdat als ik het verkeer in ga, moet ze natuurlijk wel naar mij blijven luisteren tot op zekere hoogte. Want ik wil niet dat ze onder een vrachtwagen springt of zo. Dus aan de ene kant blijft zij daardoor rustiger. Ja. En heb ik een ook iets rustigere wandeling, omdat ik niet zoveel meer hoef te regelen. Maar de eerste jaren ben je daar natuurlijk wel veel mee bezig. En ik ben wel altijd ook een soort van de omgeving aan het scannen van oké, komt er een auto? Of dat ik niet in de weg loop voor mensen. Maar jullie kunnen dus allebei
in elkaars gezelschap jezelf zijn. Ja, eigenlijk wel. En zo hoort dat dus ook. Ja, en dat probeer ik andere mensen dan ook te leren. Want ik wil gewoon dat het fijn is om met een paard te werken. En dat er geen stress is voor het paard niet, maar ook voor de mensen niet. Is dit voor jou een ideale combinatie? Aan de ene kant juf muziek en aan de andere kant het werken met mensen en paarden? Of zou je het liefst alleen maar met paarden willen werken? Als ik echt eerlijk moet zijn, dan zou ik liever dat meer gaan doen in de toekomst. Maar voor nu is het wel fijn, omdat ik het gewoon heel erg fijn vind om buiten te zijn. En ik heb nu natuurlijk met die corona-lockdown het geluk dat ik mijn hobby nog kan uitvoeren. Want ja, ik kan me voorstellen als je een hobby hebt waarbij je binnen van alles doet met andere mensen en alles ligt stil en je kunt nergens naartoe, is het best wel eenzaam. Ja. Dus in dat opzicht heb ik daar nu wel geluk mee. En ik vind het wel, goed, als ik op school werk ben ik natuurlijk toch veel binnen. En ik vind het wel fijn, die afwisseling, dat ik dan met paard of met hond ook naar buiten kan. Zou jij iedereen die iets met paarden wil gaan doen of een paard aanschaft aanraden om eerst even wat basics onder de knie te... Ik zou wel iedereen aanraden om je een beetje te verdiepen in hoe die paarden eigenlijk onderling communiceren. En hoe hun lichaamstaal werkt en hoe ze in een kudde bijvoorbeeld functioneren. Omdat het gewoon de communicatie vergemakkelijkt. Je kunt veel gemakkelijker dingen aan je paard vragen. En je krijgt ook veel gemakkelijker het goede antwoord als je weet hoe je het moet vragen. En dat is vaak waar het misgaat, omdat mensen die vragen dan iets van een paard. En misschien klopt de vraag niet helemaal. En dan krijg je niet het goede antwoord als de vraag niet klopt. Ja. Dus ik heb eens les gehad van iemand die zei, als je een paard iets vraagt en hij doet het niet, dan was of de vraag verkeerd of hij kan het fysiek niet. En voor een heel groot deel is dat wel waar. Want het zijn zo'n open en sociale en meewerkende dieren, dat eigenlijk als je iets vraagt, proberen ze altijd het goede antwoord te vinden. En daarom zijn ze ook zo leuk om mee te werken. En omdat ze zo rustige energie hebben. Ze zijn echt best wel zen. En mooi is ze. Ja, dat ook. Hè? Ja.